Girona, stad van goud. Welkom bij Yo-Yo on the Move, ons kanaal waar we je echt willen laten meegenieten bij de mooiste plaats in Europa. Wat leuk dat je er bent. Verscholen in de schaduw van de Pyreneeën, net in de binnenlanden van de Costa Brava, vind je de gouden stad Girona, soms ook wel Gerona genoemd. Als je binnenkomt met de trein en de stad binnenwandelt, word je meteen gegrepen door de schoonheid van de bruggen over de rivier Oniar. De huisjes die uitkijken op de bruggen zijn allemaal verschillend, maar ze zijn allemaal heel karakteristiek en bijzonder. Als we verder wandelen komen we bij het centrale plein La Plaza de la Independencia. Het plein is vernoemd naar de Spaanse onafhankelijkheidsoorlog van 1808 tot 1814. De geschiedenis van het plein gaat terug tot de 13e eeuw, toen het klooster van Sant Agustí werd gesticht. Het klooster was een belangrijk centrum van religieuze en culturele activiteiten in Girona. In de 18e eeuw werd het klooster afgebroken en werd besloten om het terrein te ontwikkelen tot een openbaar plein. Maar je merkt het bijna direct. Girona heeft een rijke geschiedenis die teruggaat tot de Romeinse tijd. Girona werd 25 maal belegerd en 7 maal veroverd. De stad werd bezet door de Arabieren, de Visigoten en de Fransen. In de middeleeuwen was Girona een belangrijk handelscentrum en later werd het ook bezocht door veel beroemde mensen, zoals de Spaanse koningin Isabella I en de Franse schrijver Victor Hugo. We wandelen verder. We zien allemaal architectonisch bijzondere gebouwen en overal zijn er hele leuke doorkijkjes. De stad is dan ook niet voor niets een populaire filmlocatie. Zo zijn er bijvoorbeeld scènes uit films als The Young Victoria, The Young Pope en Game of Thrones hier opgenomen. Je verwacht eigenlijk op elke hoek een paladijn of misschien zelfs wel een draak tegen te komen. Maar wat we ook opmerken is de gezelligheid en de levendigheid van de stad. We voelen ons hier dan ook meteen thuis. Overal zijn mensen op straat genietend van het leven. De Catalaanse keuken is heerlijk en de prijzen zijn erg redelijk. Terwijl we rondslenteren door de smalle straatjes, komen we op de grond bij het Joods Historisch Museum een gouden zegel met een diameter van ongeveer 10 centimeter tegen. Die zegel is een bijzondere en waardevolle herinnering aan de Joodse geschiedenis van Girona en het Iberische schiereiland. En dan komen we bij de basiliek van Sant Feliu. Een belangrijke bezienswaardigheid in Girona. De basiliek werd gebouwd in de 11e en 12e eeuw en is een mix van Romaanse en gotische architectuur. Als je de basiliek binnenstapt, word je overweldigd door de schoonheid en de grandeur. Het interieur is rijkelijk versierd met schilderijen, beelden en glas in loodramen. De basiliek is een plek waar je je even kunt terugtrekken uit de drukte van de stad en kunt genieten van de rust en de stilte.
De kathedraal daarentegen is een machtig gebouw dat hoog boven de stad torent. De kathedraal is als een enorme schildwacht die de stad beschermt. Voor vele generaties Catalanen was dit ook een baken van geborgenheid, vrede en veiligheid. Het is tijd om afscheid te nemen van Girona. De stad die ons heeft betoverd met haar schoonheid, haar geschiedenis en haar cultuur. We willen niet weg uit deze stad die zoveel te bieden heeft. Maar we weten dat we ooit terug zullen komen, want Girona heeft ons hart gestolen. We hopen dat Girona ook jouw hart heeft gestolen en dat je dit een leuke reportage vond. Wat denk je er dan van om ons een duimpje omhoog te geven en te abonneren op ons kanaal? Dat bemoedigt ons enorm om ermee door te gaan. Tot ziens, ergens in Europa.